hier zijn we al geweest, want hier is enorm gemaaid. De pitrussen en zo, alles is... We mochten van Edwin, de boswachter, even door het hek. We hebben een mooi welkomstcadeau met een Jeetje, snoek. een dikke snoek. Zo, lekker. Ik ruik hem niet. Hij zei, er zit een slot omheen, maar hij zit niet op slot. Nee, nou, zullen we er dan overheen gaan? Ja, ik vind dat... ik weet niet hoe jullie zitten met materiaal, maar... we gaan wel zo wat ganzen pesten, gok ik zo. Ja, maar hij zei, weet je, het is zo vroeg in het seizoen. Jullie mogen er wel even inlopen. Ik denk dat deze gewoon die kant op getrokken kan Oh worden. ja? Oh, sorry, dan zit die los. Oh, nou is dat het. Nou ja, een hek met... Nou ja, ze hebben gewoon die snoek neergelegd als afleidingsmanoeuvre. Dat hoef ik nu in te staan. Ja, dat is nou mooi. Nu zit je echt nog in de tijd van het jaar dat er overal nog brandganzen zijn. Ja. En waarschijnlijk de eerste weidevogels, maar straks kantelt dat gewoon. Maar, wij zijn hier geweest. We hebben gezien dat het gemaaid werd. Ja. En er zou hier, dit zou een enorme plasdras worden. Ja, idealiter inderdaad. Zodra de grutto's terugkomen vanaf half februari... heb je ook die plasdrassen al helemaal gereed. Maar tegelijkertijd komen er nog heel veel grutto's aan. Ja. Dus als ze gewoon nu bezig blijven met pompen... dan zijn er nog genoeg grutto's die straks denken... hé, wat ligt het hier mooi bij. De oervalk mooi aan het jagen. Zie je hem daar, Rolf? Had je hem al? Mooi mannetje, hè? Prachtig, dat zonnetje op die valk. Scan ondertussen nog even, maar ook de plasdras... of in ieder geval het stukje plasdras wat er al is... lijkt hier nog leeg te zijn. Dus je hebt er dan 2 paardjes kieviet die nu rondhangen. Maar het Paardje houdt schoolekster. nog niet over. Nee, en het is ook nog net vroeg. Want dat natte, slikkige toestand, we kunnen daar even een beetje heen Dat lopen. zie je, hè? Je denkt, oh, het is gras, maar je zakt er meteen zakt er gelijk goed in weg. Ja, nee, dit is perfect voor ze. En eigenlijk ook waarom waterland en sowieso veenweides heel erg goed zijn voor grutto's en andere weidevogels. Ja. Die halen veel van hun voer uit de bodem en houden dus echt van natte bodems. En als die bodem helemaal hard wordt, is het gewoon een soort steen waar ze met hun snavel in proberen te gaan. Ja. En daar kunnen ze dus niet in. Dus ja, die waterhuishouding is echt cruciaal als het gaat om geschikte leefomgeving voor weidevogels. Kijk, hier is het veel natter, hè? Zo, dit is echt een grote plasdras. Ja. Zie je meteen de aantrekkingskracht voor veel vogels. Ja. Hoor je ze? Grutten, grutten, grutten. Ja, kijk ze nou. Ja? Even door de scope kijken. Ik hoor ze nu ook. Mooi, hè? Ja. Dat is echt... Als die grutters er weer zijn, denk ik, oké, voorjaar is nu echt weer gestart. Wanneer zouden die teruggekeerd zijn, denk je? Ja, dus meestal komen vanaf half februari zien we de eerste grutto's weer terugkomen. En in de loop van maart dan nemen de aantallen echt toe. Dus deze zijn er misschien net. Die zijn er echt nog maar net. Ja. En nu echt nog even bijkomen van de lange reis, uitrusten, eten. En waar komen ze nu vandaan? Ja, dus heel veel grutto's overwinteren in West-Afrika. Dus denken dat aan de Senegal-delta zitten ze graag, maar ook Guinea-Bissau en Zuid-Europa. Dat keert dan terug. Zien ze dit dan vanuit de lucht, zo'n natte plak? Hoe gaat dat? Ja, dat vraag je heel erg af, hè, hoe dat dan precies in zijn werk gaat. Want dat zal deels, weet je, wordt het trekgedrag van vogels is deels erfelijk, deels sociaal aangeleerd, deels inderdaad wat zien ze. De ene soort is veel meer verkennend dan een andere soort. Dus ja, hoe het precies zit, dat zijn natuurlijk de mysteries die we nog niet helemaal weten. Oh, Zo, er komt een helikopter aan. nou, dat vinden ze niet leuk. Dus dit zat allemaal hier in dit waar we nu op kijken. Ja. Die duizenden vogels. Allemaal brandganzen, heel veel spreeuwen. Kokmeeuwen gaan op. Wauw. Grutten, grutten, grutten. Hey, en al die weidevogels, nou, een deel is er al, een behoorlijk deel moet ook nog komen, denk ik. Ja. En dan, hoe gaat het nu verder?
Ja, dus ze zullen inderdaad voorlopig echt heel erg op die plasdrassen gaan concentreren. Daar komen steeds meer grutto's bij. Lekker opvetten. En Van de uiteindelijk van de reis inderdaad. Lange reis achter de rug. En dan zullen ze langzamerhand steeds meer de omliggende graslanden gaan bezoeken. Dus inderdaad een mooie veenweidegebied eromheen om een territorium te claimen. Dan gaan ze waarschijnlijk alsnog weer slapen op die plasdrassen. En dan langzamerhand zullen hier zijn dan tegen, nou, laten we zeggen eind april, begin mei. Dan kunnen we weer de eerste gruttelkuikens dan verwachten.